Vandaag bij mij in de vleugel het jonge muzikale talent Jared Vossen. En mijn speciale gast, ze kreeg landelijke bekendheid met haar deelnemen in The Voice of Holland. Inmiddels is ze niet meer weg te denken bij de Nederlandse concertpodia. Leonie Meijer, welkom bij Lef. Dankjewel, Suzanne. Hey Leonie, Hi. leuk dat je er bent. Dankjewel, dat ik er mag zijn. Ja, zeker. Jij had een deelname aan The Voice of Holland. Uiteindelijk heb je die niet gewonnen. Is dat achteraf niet juist heel erg goed dat je die niet gewonnen hebt? Ja, dat is misschien wel een beetje zo. Ja. Op zo'n moment wil je natuurlijk gewoon winnen. Tuurlijk. Maar het was natuurlijk wel duidelijk dat Ben er met de beker vandoor ging. Maar ja, achteraf, ik weet het niet. Ik ben gewoon heel blij met wat er allemaal in de Nee, maar als je ook tussentijd, ziet wat er met carrières gebeurt van mensen die dat winnen uiteindelijk. Hè, Ja. dan denk ik van, ja, wie blijft daar nou daadwerkelijk van hangen? Ja. Is het dan misschien inderdaad in die zin niet beter dat je hem niet wint en dan in een vroeger stadium je eigen pad kunt gaan kiezen? Ja, misschien wel, ja. Ik weet het is wel een beetje gek, want het komt vaker voor, ja. Ja, dus ik ben heel blij met wat er allemaal afgelopen jaar is gebeurd. Het is alweer bijna 5 jaar geleden, dus Ja. het gaat hard. De tijd vliegt. De tijd vliegt, ja. De minuut van Suus. Suus, wat heb je voor ons uitgekozen? Een deel van het Rondo Capriccioso van Felix Mendelssohn. Waarom deze keuze? Nou, klassieke muziek kan ook super vrolijk en lichtvoetig en zonnig zijn. Denken dat je de hele wereld aan kunt. En Dat is ook wel heftig dit. Nou ja, ik heb een beetje vals gespeeld. Dus eigenlijk begint het de hele tijd dansen en dansen. En aan het einde toe, dan is het helemaal feest. Ja, intens. Ja, mooi stuk. Wat vind jij van pianomuziek? Ja, prachtig. Ja, ik zat de hele tijd na te denken, klassieke muziek, wat dat dan... ik ben niet eerder in een programma als dit geweest natuurlijk, Ja. omdat ik zo in de popmuziek zit. Ja. Maar het heeft altijd zoiets betoverends of zo. En dat had ik net ook weer dan... Je wordt gelijk ergens in meegevoerd of zo. Ja. Ja. Hoe ben je in aanraking met de muziek gekomen? Kom je in de muzikale familie? Nou, dat valt wel mee. Er was eigenlijk vroeger niet heel veel muziek thuis, niet zo. Maar het was wel zo dat ik al heel vroeg door mijn ouders een klein keyboardje kreeg. En echt wel een soort van kennis maakte met muziek maken ook. En ik weet nog dat ik een heel klein keyboardje had. En daar had mijn moeder dan nummertjes opgeplakt van 1 tot 7. Ja. En dan hele simpele liedjes moest ik gewoon dus de nummertjes volgen. Had ze op een papiertje geschreven. Dus op die manier een soort van primitieve manier van noten lezen, zeg maar. Ja. En dat kleintje werd op een gegeven moment vervangen door een grotere. En ja, ik ben echt altijd wel... Ook gestimuleerd door je ouders? Ja, terwijl ik niet zo, want ik bedoel... Ik heb ook al een tijdje op het conservatorium gezeten. En daar zaten heel veel studenten ook wel die echt ouders hadden... die alleen maar, weet ik veel, de Beatles draaiden. Of weet ik veel wat. Dat ken ik niet zo, heel eerlijk gezegd. Ik heb heel veel muziek zelf moeten ontdekken. Maar het werd dan wel gestimuleerd om het te maken. Wij gaan genieten van een finalist van de finale jonge solisten van de LBM, Jared Vossen. Ik ben Jared Vossen. Ik speel altsaxofoon en ik kom uit Roosteren. En ik speel bij de fanfare de Maasoever in Roosteren. Dat ik het leuk vond om aan andere mensen te horen wie ik saxofoon speel. Eerst ook blokfluitles. En ja, toen ook voor saxofoon gekozen. En toen hebben ze mij gevraagd om bij de jeugdfanfare te komen na een aantal jaar. Samen klinkt dat heel mooi met alles bijeen en slagwerk erbij. En
ja, dat vind ik wel heel chic. Kijken nog wel af en toe een beetje en ja, als er niks raars gebeurt, dan blijf ik toch gewoon spelen, ja.
Ja, Gerrit, te gek gespeeld. Prachtig. Altsaxofoon. Hoe kom je bij dat instrument uit? Ja, mijn opa die speelde ook tenorsax. En ik vond het een heel mooi instrument. Dus Zo ik ben je heb er. het gekozen. Dus je komt ook uit een muzikale familie. Ja. Spelen je ouders ook instrument? Hebben wel gespeeld, maar zijn ermee gestopt. Zijn ermee gestopt. Jij bent nu de enige in de familie. Nee, ook mijn zusje. En wat speelt die? En, die speelt sopraansaxofoon. Ook wel. Dus de liefde voor de saxofoon zit in de familie. Ja. Ja, van opa gekregen. Ja, een soort van. Ja. Je speelt bij de fanfare. Wat is er nou zo leuk om bij die fanfare te spelen? Ja, dat je met z'n allen samen speelt en het klinkt echt heel mooi. Ook met het slagwerk erbij, dat is fantastisch. Dus muziek is wel echt een passie voor jou? Ja. Ja, wil je daar ook mee doorgaan? Mijn hele leven wil ik wel bij de fanfare blijven zitten. Dus levenslang de fanfare, Ja. zullen we maar zeggen. Mooi. Ja, dat is heel mooi. Maar zou je niet je beroep daarvan willen maken dan? Nou, daar ben ik nog niet zo zeker over. Ja, ik weet het nog niet allemaal. Wat heb je gespeeld op het concours? Ook ditzelfde stuk. Ook. Ditzelfde stuk ook. En wat zei de jury ervan, hoe je het speelde? Het was heel prachtig. Ook de techniek was goed. Ja. Er zat alleen één kritiekpuntje. Ja, dat ik nog meer gevoel erin moest leggen. Nog meer Maar gevoel. goed, in. dat was- En dan hoor je dat en kun je daar dan ook wat mee? Dan van ja, daar doe ik ook wat mee, dan ga ik. Ja, dat probeer ik. Daar oefen ik op. Ja, mooi. Leni, jij speelt ook instrument? Ja, ik speel gitaar en een beetje piano. En heb je ook altijd veel geoefend? Of ben je nooit op les geweest? Of hoe is dat gegaan bij jou? Ik heb wel zangles gehad, maar geen gitaarles officieel. Ik heb wel wat bij collega's afgekeken. En toen ik 14 was, eigenlijk een beetje jouw leeftijd, toen kreeg ik mijn eerste gitaar. Had ik om gevraagd, want ik had een meisje zien spelen met blond haar en die had een gitaar en die zong echt de sterren van de hemel. En toen dacht ik, dat wil ik ook. Dus met Sinterklaas had ik om een gitaar gevraagd. Ja. En ik had een boekje erbij gekregen hoe je akkoorden moest spelen. En toen bakte ik er nog helemaal niks van, want die vingers die waren nog helemaal niet gewend aan die grepen en toestanden. Daar krijg je echt lamme arm van. Maar nu, 16 jaar verder, heb ik toch wel mezelf een beetje daarin ontwikkeld. Ja. Mooi. Ja. We gaan luisteren naar het strijkkwartet van de Philharmonie Zuid-Nederland. En zij spelen Divertimento in D groot Presto van Wolfgang Amadeus Mozart.
ik ben natuurlijk bevooroordeeld, want jij weet dat Mozart mijn favoriete componist is. Maar dit is toch wel een snoepje, hè? Absoluut, ja, die Mozart was best wel een deugniet. Die ging altijd de muzici uitdagen tot de grenzen opzoeken en dan juist de grenzen verleggen. Dat deed hij hier ook weer. Dus die violisten die vliegen de noten om de oren zo Ik zag snel het bij als ze Corinna, kunnen. dat ging echt heel snel. Ja. Ja. Dus je zou kunnen, als een Porsche 200 kan, dan vond Mozart dat niet snel genoeg. Dan moest hij toch nog 250 kilometer per uur kunnen. Deed hij met de zang ook. Hè. We kennen allemaal Koningin van de Nacht. En dan moest hij sopranen allerlei rare fratsen uithalen in de stem. Dus ja, het is heel virtuoos, prachtig stuk. Divertimento, een van de stijlvolle salonmuziek van Mozart, die overigens ongeveer 85% van al zijn stukken van zijn oeuvre is eigenlijk ook entertainmentmuziek aan het hof geweest. Dus dit was er eentje van. Er zijn er heel veel van. Mooi. Vrolijke jongen. Ja. Toch? Absoluut. We hadden het net over die reis. Inmiddels ben je 3 albums verder. Ja. Als je nu kijkt naar je eerste album en je kijkt nu naar je derde album, wat is dan het grote verschil? Tegenwoordig natuurlijk met alle computers en toestanden kan je alles apart opnemen en alles polijsten tot in het treuren. En bij dit album dacht ik van ik wil terug naar echt kleine optredentjes per nummer. Dus ook gitaar en zang tegelijk opnemen vaak. En ja, dat je dus eigenlijk bijna niet eens de kans hebt om het allemaal helemaal kapot te polijsten. Ja. En zo toch een beetje terug naar een soort pure vorm van muziek. Het gevoel van samen musiceren. Ja, en in die zin zijn mijn eerste 2 albums iets groter. Zijn wat bombastischer, maar ja, of dat dan groter of kleiner is. Want laatst zei iemand tegen mij van het klinkt zo groot, terwijl het eigenlijk met veel minder middelen is gemaakt. Dus dat vond ik wel een mooi compliment. En zo zie je ook maar dat alles vol spelen niet altijd betekent dat het dan beter wordt. En, Wanneer heb je dat schrijven ontdekt, Leonie? Dat je dacht van, dat is iets van mij, het zelf liedjes schrijven. nou, uiteindelijk was het wel altijd mijn droom met eigen repertoire op de planken te staan. En ik heb daarvoor namelijk heel veel liedjes van anderen altijd gedaan. En, maar om heel veel kilometers te maken. En uiteindelijk dacht ik van ja, ik wil dat wel zelf ook maken. Alleen ja, in het begin, wat ik al zei, toen ik nog wat jonger was, zo 10 jaar geleden, dat wist ik niet zo goed hoe dat allemaal dan moest. En, maar op een gegeven moment is er wel een soort vertrouwen gekomen van ja, ik heb echt wel op mijn manier ook wat te vertellen. En dat is, ja, als je 19 bent, is dat toch weer anders. In mijn geval dan ik ben nu 30 geworden en dan, ja, weet je wel, natuurlijk, er is al heel veel muziek gemaakt, maar je hebt altijd nog je eigen verhaal te vertellen. Wat is jouw grote artistieke droom? Je zegt van, ja, daar wil ik naartoe. Dat is toch wel Carré. Ja? Ja. Maar ik zit natuurlijk nu voor het 2e jaar in theater en ik geniet heel erg van de tour. En met Naked, de tour zijn we nu Komt ook in de Limburgse theaters nog. Dus, ja, we komen nog naar Sittard in januari. En, maar dat is voor mij een van de mooiste podia eigenlijk. En ik heb laatst op het hoofdpodium van Carré gestaan. Niet om te zingen, maar dat was een andere toestand. Even helemaal los van een voorstelling. Maar ineens dacht ik, oh, dit is... Weet je wel, van, oh ja, ik sta hier ineens op het hoofdpodium. Dat is waar ik naartoe wil, uiteindelijk. En de hele zaal was leeg. En toen heb ik even mijn ogen dicht gedaan en zo even me voorgesteld hoe dat zou zijn. Die zaal is wat magisch. Je zit ook een heel mooi project met Metropoolorkest, muziek van Sinatra. Ja. Wat ga je daar precies doen? Nou, het is Sinatra's 100ste verjaardag, wou ik zeggen, maar ja, geboortedag eigenlijk. En het is een ode aan hem. En samen met het Metropoolorkest en nog 6 andere gastsolisten. Dus het wordt een avond waarin heel veel verschillende facetten van Sinatra worden belicht. En, want hij kent natuurlijk ook heel veel verschillende... Hij heeft heel veel verschillende kanten, weet je wel. Dus dat komt allemaal aan bod met hele uiteenlopende artiesten ook. Dus dat wordt echt... als je van Sinatra houdt, ja, dan is dat zeker een aanrader. Het programma heet Lef. Jij gaat lef tonen, want jij gaat iets bijzonders doen voor ons. Wat ga je zingen? Caruso. Prachtig stuk. Dat kennen natuurlijk allemaal in die prachtige uitvoering van Luciano Pavarotti. Ja. En inderdaad, nu zal die gezongen worden door Leonie Meijer. Ze wordt begeleid door Susanne Hardik aan de vleugel, Gerrit Vossen op saxofoon en natuurlijk het prachtige strijkkwartet van de Philharmonie Zuid-Nederland. Dit was Lef voor deze week. Heel graag tot de volgende keer.
qui dove il mare luccica e dove tira forte il vento, su una vecchia terrazza davanti al golfo di Sorrento, un uomo abbraccia una ragazza dopo che aveva pianto, poi si schiarisce la voce e ricomincia il canto. Te voglio bene assai, ma tanto bene assai. È una catena ormai che scioglie il sangue dentro bene assai. Vedi le luci in mezzo al mare, penso alle notti là in America, ma erano solo le lampade e la bianca scia di un'elica. Senti il dolore della musica, si alzò dal piano forte, ma quando vide uscire la luna da nuvola, mi sembrò più dolce anche la morte. Poi guardo negli occhi la ragazza, gli occhi verdi come il mare, all'improvviso uscì una lacrima e lui credette di affogare. Te voglio bene assai, ma tanto bene assai. È una catena ormai che scioglie il sangue dentro bene assai. Potenza della lirica, dove ogni dramma è un falso che, un po' di trucco, la mimica, può diventare un altro, così diventa tutto piccolo, anche le notti là in America. Ti volti, vedi la tua vita come la scia di un'elica. Te voglio